Drive for Life brengt €10.000 op. SV Venray 1989 speelt de reuniewedstrijd. Het is vandaag 13 oktober. Dit is het Pelemaasjournaal. Zaterdag werd de tweede Drive for Life georganiseerd. Met dit evenement werd geld ingezameld voor stichting Ruby & Rose. Drive for Life werd vorig jaar voor het eerst georganiseerd. Toen startten de auto's bij het circuit van Raceway Venray. Afgelopen zaterdag begon de tweede editie op het Schouwburgplein, waar auto's zich hadden verzameld en het startschot werd gegeven door Gladys van den Munkhoff van stichting Ruby & Rose. Voor mij rest het nog om jullie een fantastische dag te wensen. Het weer is natuurlijk alles bepalend en dat zit helemaal mee, heb ik begrepen. Met Drive for Life wordt geld ingezameld voor de stichting Ruby & Rose, die zich inzet voor gynaecologische kanker. Dus met name baarmoederhalskanker en eierstokkanker. Eierstokkanker, de silent ladykiller in de volksmond genoemd. En als ik even feit mag noemen, van de 1200 vrouwen die dat op jaarbasis krijgen, sterven er 1000. Dat is schrikbarend hoog. En vandaar stichting Ruby & Rose. Wij ondersteunen eigenlijk wetenschappelijke onderzoeken op het gebied van gynaecologische kanker, met name eierstokkanker. Ruby & Rose organiseert diverse evenementen. Met het organiseren van Drive for Life wil de organisatie, ondanks dat het gaat om een ziekte die alleen bij vrouwen voorkomt, ook mannen bewust maken van het doel van de stichting. Want het is niet alleen maar een vrouwending. Hè? Het kan natuurlijk ook jouw dochter overkomen als man zijnde, of je zus of je moeder, wat natuurlijk niet te hopen is. Maar we vonden het ook heel belangrijk dat mannen bewust worden van stichting Ruby & Rose. En die zijn op deze manier eigenlijk wel heel erg hierbij betrokken. Nederlands model en presentatrice Anouk Smulders is ambassadrice voor de stichting en vindt het zeer belangrijk dat er aandacht is voor de ziekte. Zij heeft groot vertrouwen in het relatief nieuwe evenement Drive for Life. Nou, het is altijd een heel bijzonder feestje. Gladys die maakt er echt altijd iets heel bijzonders van. Nou, als je nu alleen al kijkt hier op de markt in Venray hoeveel auto's er staan, wat voor auto's er staan, dan gaat het iets heel bijzonders worden. Wordt altijd ontzettend hard gewerkt. Helemaal op vrijwillige basis om zoiets gaafs neer te zetten. En dat is tot in de puntjes verzorgd. Dat weet ik uit ervaring. Dus het wordt rijden. We gaan naar een circuit waar nog geloof ik geslipt wordt. Waar we in Tesla's gaan rijden. En een lekkere lunch is. En we eindigen bij de Golfhorst. Theo Nabuurs, bekend als DJ Mental Theo, zet zich al langere tijd in voor de stichting. En tijdens Drive for Life heeft hij een zeer speciale functie. Ik ben de razende reporter. Dus dit evenement dat begint dus vandaag hier in Venray en gaat dus een rondje maken. Langs allerlei locaties. En ik zorg ervoor dat ik die mensen volg. Dat ik ze vragen ga stellen waarom dat ze meedoen. Waarom dat ze zo'n mooie auto hebben. En het gevoel bij Ruby & Rose, want daar draait het eigenlijk om. Dus ik race overal zeg maar langs met gepaste snelheid. Ik bedoel, deze dag is een teken van gezelligheid, van sfeer, voor het goede doel, geld bij elkaar sprokkelen. Mensen laten weten hoe belangrijk het allemaal is. En dus ook ik ga heel rustig mijn rondje rijden, aangezien ik 4 maanden mijn rijbewijs kwijt was. Gaan we het zeker geen race noemen vandaag, zeker ook geen rally. Het is gewoon genieten. Na het startschot reden de auto's richting het racecircuit van Raceway Venray. 's Avonds werd de dag afgesloten met een feest bij de Golfhorst. In totaal is er met het evenement €10.000 opgehaald. Wielrenner Mike Teunissen uit IJsselstein heeft zondagmiddag de koers Parijs Tours voor belofte gewonnen. De 22-jarige Teunissen, die volgend jaar als prof bij Team Lotto Nederland onder contract staat, kwam na een wedstrijd van 173 kilometer solo als eerste over de streep. Zijn ploeggenoten bij het Rabobank Development Team, Martijn Tusveld en Sam Ome, eindigden op plek 2 en 3. Eerder dit jaar won Teunissen ook al de klassieker Parijs-Roubaix voor belofte. Het was zaterdagmiddag een weerzien met bekenden op Sportpark Te Wieën, waar het eerste team van SV Venray uit 1989 tegen oud VVV speelde. De Venrayse ploeg pakte 25 jaar geleden onder leiding van trainer Ruud Wouters de titel in de hoofdklasse C en dat werd gevierd met een reuniewedstrijd tegen de oud-glorie van de Venlose profclub.
In aanwezigheid van oud-bestuursleden, familieleden en genodigden werd de wedstrijd gespeeld. Bij oud-VVV kwamen onder meer G. de Renet, Werner Smits en Frans Nijssen in actie. Het sportieve jubileumduel, waarin beide teams elkaar lekker lieten voetballen, eindigde in 2-2. De Venrayse doelpunten werden in de tweede helft gescoord door Bert Spee en Theo Philipsen. Trainer Ruud Wouters genoot met volle teugen. Ja, ik kijk natuurlijk fantastisch op terug. Als je 25 jaar geleden met deze groep toen kampioen van de hoofdklasse bent geworden. Met een geweldige sfeer rond die groep, goede begeleiding, onder andere Piet Flipsen. Ja, dat is gewoon fantastisch. Hè. Het behalen van de titel in de hoofdklasse C op 7 mei 1989 was de bekroning op een prachtig seizoen. Maar wat was nou de kracht van het team? De eendracht, saamhorigheid, het willen knokken voor elkaar, het accepteren van elkaars goede kwaliteiten, maar ook van minder goede kwaliteiten. Ja, dat was echt een supergroep. Eenheid. Ze zijn er allemaal. Een aantal hebben een dubbele afspraak vandaag, maar ze willen allemaal meevoetballen en een gedeelte meepikken. Ja, zeker talent. Heel hoop kwaliteit. Jongens wisten gewoon eigenlijk, kennen het spelletje, dus wisten waar ze moeten lopen op het juiste moment. De juiste mentaliteit, doorzettingsvermogen en team. Ik denk dat alles samen, dat maakt gewoon dit team heel speciaal. Het is een eenheid. Individu is minder belangrijk dan het groepsgebeuren. Ja, en de sfeer is gewoon heel erg goed geweest. Ja, we waren destijds, vriendenploeg is een groot woord. Natuurlijk, wij hadden ook onmin. Ja, maar goed, dat werd uitgesproken en als we naar buiten gingen, dan was het gewoon kassa. Het tempo in de wedstrijd was lager dan destijds. Maar dat de spelers het spelletje nog niet verleerd zijn, bewees Bert Spee met een prachtig afstandsschot. Tot zover het Pelemaasjournaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met dinsdag 6 uur 's avonds. Om 7 uur is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht is het droog. Het koelt af naar zo'n 9 graden. Morgen overdag is het meestal half bewolkt. Er zijn flinke zonnige perioden en enkele stapelwolken. In de middag wordt het ongeveer 18 graden. Bedankt voor het kijken en heel graag tot morgen.